Toast to the bride and the groom. Justine and Mike. You look glowing today. Never seen you look so happy. Ja, Melancholia. Wat mij echt in deze film heel erg aansprak, is de rol van Kirsten Dunst. Zij speelt Justine, een jonge vrouw. Ze gaat trouwen en zij is depressief. En hoe zij die rol neerzet, vind ik ongelooflijk knap. Omdat je ziet bij haar het gevecht met de depressie. En ze is op haar eigen bruiloft en dat wordt heel groots gevierd. Maar ze krijgt het maar niet voor elkaar om te genieten. Je ziet continu die strijd in zichzelf. Want ze wil dankbaar zijn. En je kan het interpreteren dat het een verwend meisje is. Maar ik interpreteer het niet als een verwend meisje. Maar ik interpreteer het echt als iemand die lijdt. En ze lacht wel. Ze doet wel een poging. Oh. Maar het lukt niet. Want ze heeft haar ziel staat in vuur en vlam. Ze heeft haar hart breekt bij elke stap die ze in het leven zet. En ik vind het heel mooi hoe Lars von Trier, zeg maar, deel 1 echt laat gaan over het menselijk lijden. Dus over de binnenwereld. En in deel 2 is opeens die dreiging van buitenaf. Omdat die planeet die is onderweg naar de aarde. En de atmosfeer verandert. Dus mensen krijgen het ook een beetje benauwd. En dan voel je eigenlijk de nietigheid van de mensheid of zo. Of van jezelf als mens. En dan denk je, ja. En het is ook heel mooi hoe Justine daarop reageert. Want ondanks haar depressiviteit vind ik het eigenlijk dat zij die dreiging daardoor veel beter kan dragen dan haar gezonde zuster. Het is, zeg maar, heel mooi gefilmd wat betreft belichting en inderdaad slow motion en kostuum. Het is bijna alsof het geschilderd is met momenten. Mensen moeten hem absoluut gaan zien, want het is... Ja, het is zo'n film die onder je huid gaat zitten en dagen later nog zo nasiddert. Het is echt een film die je moet zien. Absoluut.